Welkom bij WOVAR. Deze aflevering gaan we het hebben over onze zwarte tuinschroeven. Zwart is dé trend in de tuin. Hier horen natuurlijk zwarte schroeven bij. Onze RVS 410 tuinschroeven met zwarte kop zijn razend populair en ijzersterk. Ze worden vooral veel gebruikt voor het monteren van Zweeds rabat en potdekselplanken. Deze RVS tuinschroeven met zwarte kop worden niet voor niets ook wel potdekselschroeven genoemd of zwarte gevelschroeven. Het monteren van zwarte naaldhoutplanken kan eenvoudig met onze tuinschroeven zwart verzinkt. De zwarte tuinschroeven van verzinkt staal beschikken over een hoogwaardige deltakalk coating. Deze coating zorgt voor een goede bescherming tegen roest. Hierdoor gaan de zwarte schroeven jaren mee. Na de coating is een zwarte toplaag aangebracht. Deze toplaag is zeer slijtvast en zorgt voor een prachtige zwarte glans. Alle zwarte schroeven van WOVAR zijn voorzien van een snijpunt. Hierdoor splijt het hout niet en is voorboren in zachthout overbodig. Bij hardhout wordt voorboren wel aangeraden. Gebruik hiervoor onze hardhoutboor 3 mm dik. Naast de vlijmscherpe snijpunt van onze zwarte tuinschroeven beschikken ze over een Torx 20 indruk. Deze zorgt ervoor dat uw machine niet slipt en de schroeven moeiteloos in het hout draait. Om beschadigingen te voorkomen wordt aangeraden onze perfect passende WOVAR Torx 20 bits te gebruiken. Deze kunt u eenvoudig meebestellen. Let op! Bij het monteren van potdekselplanken is het belangrijk om 2 mm tussenruimte aan te houden. Als u dit niet doet en het hout gaat werken door temperatuurverschillen, kan het bol gaan staan, scheuren of zelfs breken. Wij gebruiken hiervoor een klein stukje metaal, of in dit geval een koppelplaat. Dit was onze aflevering over onze zwarte tuinschroeven. Wilt u nog meer weten of bestellen? Ga naar wova.nl/tuinschroeven. En onthoud, WOVAR bevestigt het keer op keer.